Wat is er? Ik ben het er niet mee eens. Er is iets tussen gekomen. Er is werk aan de winkel. Hallo allemaal, Dutchies to be! Welkom bij deze video over het meest veelzijdige woordje van het Nederlands. Namelijk het woordje er. En het is zo'n veelzijdig woordje dat dit nu de 4e video is die ik erover opneem. In deze 2 video's spreek ik over de 5 functies van er. In deze video heb ik jullie uitgelegd hoe er vooruit kan wijzen naar een bijzin. En in deze video gaan we kijken naar een soort van phrasal verbs met het woordje er. En om meer hiermee te kunnen oefenen, heb ik een mini-cursus in mijn online school staan over het woordje er. Dus ben je geïnteresseerd? Check dan de link in de beschrijving naar mijn online school. De video is verdeeld in 3 categorieën. Namelijk zinnen waarin er samen met een prepositie komt, met een voorzetsel. 2. Zinnen waarin er verwijst naar een plaats, maar in de figuurlijke betekenis van die zinnen, onder categorie 2, is er geen plaats. En 3, dat zijn de zinnen waarin er een indefiniet subject introduceert. Per categorie geef ik steeds een paar voorbeelden. En als je dus meer voorbeelden wilt zien en meer wilt leren, check dan dus de mini-cursus over er. We beginnen met er in combinatie met een prepositie. Vaak een werkwoord met een prepositie. Nou, in deze video leg ik heel uitgebreid uit wat de functie is van er. Als je dus een prepositie hebt in de zin. En er kan dan een object vervangen. Het is dan een soort van voornaamwoord. Ik zal 1 klein voorbeeld geven. En als je meer wilt leren over deze functie, dan kun je deze video kijken. Ik kan bijvoorbeeld zeggen, ik zit op de stoel. En de stoel kun je vervangen door er, door te zeggen, ik zit erop. Nou, dit is in het kort de functie van er. Het verwijst naar een object van de zin en het vervangt dat object. En hoe dit allemaal werkt en alles meer uitgebreid kun je in deze video zien. Want we gaan nu kijken naar voorbeelden van zinnen waarin dit vaak wordt gebruikt. Bijvoorbeeld de vraag, hoe gaat het met je? Ja, die kun je aan mensen stellen. Maar in plaats van hoe gaat het met je, vragen Nederlanders vaak, hoe gaat het ermee? Dus met je wordt ermee. Nogmaals, hoe dit precies allemaal werkt, ga ik niet uitleggen. Ik geef jullie nu gewoon voorbeelden van zinnen. Dus, hoe gaat het met je? Hoe gaat het ermee? How are you? En how are things? Ermee refereert eigenlijk aan dingen. Hoe gaat het met je dingen of met je leven of zo? Hoe gaat het ermee? Een andere constructie waarin vaak er wordt gebruikt is de het eens zijn met constructie. Ja, dus ik kan bijvoorbeeld zeggen, ik ben het met je eens. I agree with you. Ik ben het met je eens. Ik kan ook zeggen, ik ben het eens met wat jij zegt. Ja, ik ben het eens met wat jij zegt. I agree with what you say. En met wat jij zegt, dat kun je vervangen door er. En dan wordt met weer mee. Net zoals in het eerste voorbeeld. Dus, ik ben het ermee eens. Dit is wat we vaak zeggen als we dezelfde mening hebben. En als we niet dezelfde mening hebben, zeggen we, ik ben het er niet mee eens. Nou, ik heb hier een hele video over gemaakt, namelijk deze. Dus als je meer wilt leren over deze constructie, kijk dan die video. Dan zijn er nog 2 werkwoordconstructies waarbij ook vaak er wordt gebruikt, namelijk liggen aan en afhangen van. En ook hier heb ik al een video over gemaakt.
Ja, dus ik ga heel kort nu een voorbeeld geven. Maar jullie kunnen die video kijken als je meer wilt leren over die constructies. Of ik meega naar het strand. Ik weet het nog niet. Het ligt aan het weer. Dat ligt aan het weer. Of aan het weer kun je vervangen door eraan. Dat ligt eraan. Je kan ook zeggen, het hangt van het weer af. En het weer kun je weer vervangen door er. Het hangt ervan af. Ik weet nog niet of ik meega. Het hangt ervan af. Het ligt eraan. It depends. Dus nogmaals, wil je meer leren over deze constructies en hoe dit precies helemaal werkt? Kijk deze video. Maar deze 4 zinnen die we tot nu toe hebben gebruikt, daarin wordt dus er gebruikt. Hoe gaat het ermee? Ik ben het ermee eens of ik ben het er niet mee eens. Het ligt eraan en het hangt ervan af. En dat komt dus door de prepositie in de zinnen. Dan zijn er nog ander soort van phrasal verbs. Het zijn echt zinnetjes waarin er al in de combinatie staat. Want de vorige die kunnen eigenlijk ook zonder er. Maar degene die we nu gaan bekijken, daar staat altijd er in. Ik ga er 5 van laten zien. En er staan nog een paar voorbeelden in de cursus. Nummer 1. Er goed voor staan of er slecht voor staan. En het komt door voor. Er goed voor staan. Een voorbeeld. De zaken staan er slecht voor dat bedrijf. Ik denk dat ze binnenkort failliet gaan. Ja, de zaken staan er slecht voor. Of iets staat er goed voor. Oh, er komt heel veel positiviteit mijn kant op. Allemaal geluk, allemaal wins heb ik. De zaken staan er goed voor. Nummer 2 is er de pest in hebben. Bijvoorbeeld, Annelies heeft er de pest in dat ze elke ochtend om 6 uur op moet staan. Ja, zij heeft er de pest in. En hier zie je eigenlijk dat er vooruit wijst naar de bijzin. En het staat ook in de zin door in. Ze heeft er de pest in dat ze altijd om 6 uur moet opstaan. Annelies heeft er de pest in. En als je hoort, als ik het snel uitspreek, dan hoor je eigenlijk ook bijna geen R meer. Of meer een soort van der. Annelies heeft er de pest in. Hoor je dat? Ja. Maar goed, er kan dus vooruitwijzen ook naar een bijzin. En nogmaals, als je daar meer over wilt leren, kijk dan deze video. Nummer 3 is er met de pet naar gooien. Je doet niet jouw best. Nuno doet nooit zijn best op school. Hij gooit er met zijn pet naar. Of hij gooit er met de pet naar. Dus gooien naar. En daarom staat er. Hij gooit er met de pet naar. Nummer 4. Er warmpjes bij zitten. Oeh, lekker, lekker warm. Dat betekent dat je genoeg geld hebt, of zelfs heel veel geld. Antoine verdient veel geld. Hij zit er warmpjes bij. En de laatste, nummer 5. Er niet over uit kunnen. To not get over it. Bijvoorbeeld, ik kan er niet over uit hoeveel jij bent veranderd. Wow, ik herken je bijna niet meer. Ja, ook hier zie je dat dus er eigenlijk ook weer een bijzin introduceert. Ik kan er niet over uit hoeveel jij bent veranderd. Dus hoeveel jij bent veranderd is de bijzin. En je kan ook zeggen, ik kan er niet over uit. Als we hier de zinnen naast elkaar zetten, dan is het misschien nog heel even interessant om te kijken naar hoe deze zinnen zijn opgebouwd. Eerst komt steeds het onderwerp. Daarna zien we steeds het werkwoord. Daarna komt direct er. En daarna komen soms nog wat andere woorden of een ander zinsdeel. En aan het eind van de hoofdzin staat dan de prepositie. De zinnen zijn dus in elk geval op deze manier grammaticaal opgebouwd. Dit zijn dus een soort van phrasal verbs. En ook daar heb ik een video over gemaakt. Als je meer wilt leren over de opbouw van zinnen met phrasal verbs,
dan kun je deze video kijken. Ja, de tweede categorie. Hierbij kan er verwijzen naar een plaats. En soms kun je er dan ook vervangen door hier of daar. En als je de zinnen letterlijk neemt, dan verwijst het dus naar een plaats. Maar deze zinnen hebben ook een figuurlijke betekenis, zoals ze worden gebruikt. En dan is er niet meer echt een plaats natuurlijk, want dan is het niet meer letterlijk. Maar goed, eerst een voorbeeld van er die echt letterlijk naar een plaats verwijst. Als ik vraag, ben jij wel eens in Den Haag geweest? En dan kun je antwoorden, ja, ik ben er wel eens geweest. Of ik ben daar wel eens geweest. Of ik ben hier wel eens geweest. Ja, dus dan verwijst er of hier of daar naar Den Haag, naar de plaats. Dit is een van de functies van er, een van de 5 functies. En ik leg daar meer over uit in deze video. Ja, nu zijn er dus ook nog andere zinnetjes waarin er een soort van verwijst naar een plaats. Maar eigenlijk worden ze meer figuurlijk gebruikt. Nummer 1. Je bent er geweest. Er geweest zijn betekent letterlijk dat je ergens geweest bent, zoals in Den Haag, ja, een plaats. Maar je kan het ook zeggen tegen iemand als je dreigt dat die persoon figuurlijk, meestal, hoop ik, dood is. Dat hij een soort van straf krijgt. You're dead. Je bent er geweest. You're done. Je kan ook ergens kind aan huis zijn. Dus er kind aan huis zijn betekent dat je ergens heel vaak komt en je daar heel comfortabel voelt. Nou, hier is er eigenlijk optioneel. Marcus komt vaak in dit restaurant. Hij is er kind aan huis. Dus deze verwijst wel echt naar het restaurant. Maar de zin betekent dus figuurlijk dat je ergens heel vaak komt en dat je je daar thuis voelt. En eigenlijk, ja, bijna dat je gewoon eigenlijk daar woont. Zoiets. En nummer 3, er komen. Letterlijk zou je kunnen denken dat je ergens komt. Dat je ergens naartoe gaat en dat je er komt. Lopend of fietsend. Bijvoorbeeld zoals, hoe komen we er? Maar figuurlijk kan het ook betekenen dat je succesvol wordt. Bijvoorbeeld, als je goed je best doet, dan kom je er wel. Dus als je goed je best doet, dan word je wel succesvol. Dan kom je er wel. Maak je maar geen zorgen om Pauline. Zij komt er wel. Dan gaan we nu naar de laatste categorie, namelijk er die een indefiniet subject introduceert. En hier vallen eigenlijk de meeste soort van phrasal verbs onder. Een ander woord voor indefiniet subject is een onbepaald onderwerp. Nou, een bepaald onderwerp is vaak als er de of het voor staat, of een bezittelijk voornaamwoord, mijn, jou, uw, of een demonstratief, zoals deze of die of dit. En onbepaald of indefiniet is als er een voor staat, of geen lidwoord, of het woordje geen, of als er niets, niks, of wat, of veel, of zoiets in de zin staat. We gaan nu kijken naar 10 voorbeelden. En er zijn nog meer soort van phrasal verbs en die kun je vinden in de mini-cursus over er. De eerste zin is, wat is er? Of, wat is er aan de hand? Of, wat is er met je? Nou, hier verwijst er naar wat. En wat is een vraagwoord. En deze is een beetje discutabel of wat nu precies het subject is. Of dat er misschien het subject is. Of allebei dan. Maar in elk geval, ja, er is geen subject of wat is het indefiniete subject. Dus wat is er? En vaak spreken we dit uit als wat is er? Wat is er? Wat is er? Nummer 2 is er was eens. Er was eens in een land hier ver vandaan een mooie prinses. Of er waren eens in een land hier ver vandaan een mooie prins en prinses.
Dus er verwijst of naar alleen een prinses, er was een prinses, of het verwijst naar prins en prinses, er waren een prins en prinses. Ja, dus je ziet dat was en waren. Was is enkelvoud als het een prinses is. Dat is het indefiniete subject. En het is meervoud, waren, als het meervoud is. Namelijk 2 mensen, een prins en een prinses. En dit is dus hoe vaak traditioneel sprookjes worden begonnen. Dan zin nummer 3. Er is iets tussen gekomen. Er is iets, dat is hier het indefiniete subject, tussen gekomen. Sorry, onze afspraak kan niet doorgaan. Er is iets tussen gekomen. Ik moet opeens naar de dokter. Nummer 4. Er is niets aan te doen. Of, positieve zin, er is iets aan te doen. En dan is iets of niets weer het indefiniete subject van de zin. Mijn auto is kapot. Is er nog iets aan te doen? Nee, mevrouwtje, ik ben bang dat er niets meer aan te doen is. Oh. Nummer 5, die lijkt hierop. Er is niets aan. Dus net hadden we er is niets aan te doen. Nothing can be done. En nu, er is niets aan. Ik vind het niet interessant. Ik vind het saai. Dus je kan ook zeggen, ik vind er niets aan. Of er is niets aan. En niets is dus weer het indefiniete subject. Wat een saaie les. Er is niets aan. Ik vind er niets aan. Het kan ook betekenen dat iets niet moeilijk is. Bijvoorbeeld, Nederlands leren? Ah joh, daar is niets aan. Dat is niet moeilijk hoor. Nummer 6. Er zwaait wat. Er zwaait wat. Je krijgt straf. Mama is heel boos dat je haar auto hebt meegenomen. Als je thuis komt, dan zwaait er wat. En in deze zin is wat het indefiniete onderwerp. Er zwaait wat voor jou als je thuis komt. Kijk maar uit. En de laatste zin. Er is werk aan de winkel. Ja, en werk is hier dus ook weer het indefiniete subject. Er staat helemaal geen lidwoord voor. Dus dit is ook de laatste voorbeeldzin. Ik ga zo stoppen met filmen. Ik moet nog heel veel monteren. Er is werk aan de winkel. Dit waren alle voorbeeldzinnen. Welke was jouw favoriet? Welke phrasal verb met er? Kun je er eentje of misschien 2 uitkiezen en die in de reacties zetten of misschien een nieuwe voorbeeldzin meemaken? En meer voorbeelden vind je dus in de mini-cursus en je vindt ook de andere lessen over er ook in de mini-cursus. Dus als je meer wilt leren over dit fantastische mooie woordje en er meer mee wilt oefenen, check de link in de beschrijving. Die brengt je dan naar mijn online school, naar deze cursus specifiek. En ik ga over een tijdje nog een tweede video maken over er, phrasal verbs met er. Maar dan er met een prepositie, met een werkwoord. Bijvoorbeeld zoals eruit zien, er vandoor gaan, erachter komen. Want we hebben ook nog heel veel van dit soort werkwoorden. Vandaag hebben we een soort zinnetjes gehad. En de volgende keer kijken we dus naar deze met er, die aan een prepositie vastzit, plus nog een werkwoord. Ja, want we zijn nog lang niet klaar met er. Maar ik ben wel klaar met deze video nu. En zoals ik al zei, er is werk aan de winkel. Dus ik ga er nu mee aan de slag. Ik hoop dat jullie weer wat nieuws hebben geleerd in deze video. En als je nog meer Nederlands met mij wilt leren en je was nog niet geabonneerd op mijn kanaal, dan kun je dat nu doen. Ja. En als je mij een beetje wilt helpen hier op YouTube, dan kun je het duimpje omhoog klikken. Je kunt je dus abonneren. Je kunt ook de video delen. En ik wens jullie allemaal weer een super mooie dag. Tot heel gauw in de volgende video.